Lieve Linda televisiekijkers, mijn naam is Sandra Wissenier en dit zijn mijn 25 favorieten. WhatsApp. Scenes from an Italian restaurant van Billy Joel. A bottle of white, a bottle of red. Perhaps a bottle of rosé instead. Mijn bed. Havermout met kardemom. Kurkuma. Mijn moeder vermoordt me als ik niet zeg Indonesisch eten, want daar liggen een beetje mijn roots. Bier. Shawshank Redemption. Ja, dat durf ik niet te kiezen. Dat is mijn hele familie, is één groot lid. Lee Child. Dat zeg ik niet. Ik vind juist zo gaaf dat wij vier seizoenen hebben in Nederland. Maar als ik er één zou moeten kiezen, dan toch de zomer. Een hond. Roze. Nee. Mijn favoriete kleur. Dit is echt zo'n Tina-vraag. Zwart. Dat klinkt heel donker, maar het is gewoon een mooie kleur. Ja, golven vind ik heel leuk. Maar sowieso sporten is een van mijn grootste hobby's. En het is altijd zo. Maar eigenlijk zijn mijn vrouw en mijn kinderen ook mijn grootste hobby. Agent provocateur. 'S Ochtends vroeg als Dexie bij ons in bed kruipt. En het liefst als Sam er dan ook is en dat ze allebei bij mij in bed kruipen. Kerst. Ik denk toch wel Amerika. Oh ja! Jezus. Ja, maar ik zit te denken. Hollands product. Kaas. Natuurlijk kaas. Want zij gelooft in mij. Zij ziet toekomst in ons allebei. Kaasvleetje met satésaus. Heerlijk. Nou, ik weet wel de ene die ik verschrikkelijk vind. Doe maar normaal, dat doe je al gek genoeg. Lekker calvinistisch in Nederland. Nee man, daar worden de kinderen behoudend van. Dan gaan ze niet meer ontdekken wat ze echt kunnen. Is die Finding Nemo, is dat van Disney? Ik heb geen enkel idee. Oh ja. Dat zeg ik heel vaak. Heb ik gewoon geen zin in. Ik heb geen enkel idee. Mijn favoriete selfie pose? Ik maak nooit selfies. Dan zeker geen duckface. Als ik ergens een hekel aan heb, is het een duckface. Oh ja, maar ja, ik moet hem omdraaien. Hoe doe je dat? Je ziet, ik ben zo'n nerd, jongen. Oh, hier zit het. Jezus, nou zie ik mezelf. Oh, dat moet ik niet meer doen. Even kijken hoor. Nee, gewoon vriendelijk lachen. Jarenlang opgeoefend. Is niet normaal hoor.